ISO 27001, wat is dat nou? De ISO 27001 is een van de vele ISO-normen. ISO is een internationale standaardorganisatie en de ISO 27001 is dan hun voornaamste norm op het gebied van informatiebeveiliging. Als onderdeel van de ISO 27001 norm ga je een ISMS opstellen, een informatiebeveiligingsmanagementsysteem of een Information Security Management System, waar de letterlijke vertaling van ISMS voor staat. In dat ISMS ga je dus een plan, do, check, act cyclus opstellen. Dus we beginnen in de planfase, gaan we dus kijken van oké, hoe gaan we het allemaal aanpakken? We gaan eens in kaart brengen hoe onze organisatie eruit ziet. Dus we beginnen met de context en stakeholders analyse. We kijken eens wat voor wetgeving er op ons van toepassing is. Dat nemen we dan weer mee in een risicoanalyse. En op basis van die risicoanalyse ga je vervolgens allerlei beleidsstukken implementeren. Met de ISO 27001 ga je dus een ISMS opstellen. En dat ISMS geeft je hele mooie handvatten om enerzijds te voldoen aan wet en regelgeving. Anderzijds kun je op die manier beter invulling geven aan klanteisen. Maar het biedt ook gewoon concurrentievoordelen. Want je ziet steeds vaker in de markt dat ISO 27001 een hard vereiste is. Of zelfs een knock-out criterium in het geval van een aanbesteding. De ISO 27001 is niet verplicht. Maar het kan natuurlijk wel zo zijn, zoals net ook al uitgelegd, dat een opdrachtgever dit echt sterk van je eist. Of dat het gewoon een knock-out criterium is in het geval van een aanbesteding. Heb je nou dat ISO-traject helemaal afgerond, dan ga je over tot het uitvoeren van een interne audit. In zo'n interne audit ga je dus kijken vanuit de plan, do, check, act cyclus of jij voldoet aan enerzijds de eisen van de norm en anderzijds of je voldoet aan je eigen beleid. Dat zit hem vooral in, je hebt dus de risicoanalyse opgesteld. Daar heb je maatregelen in bedacht om die risico's te gaan behandelen. En in die interne audit gaat dus een onafhankelijk iemand, let op, iemand moet dus echt onafhankelijk zijn. Of beter gezegd, iemand moet dus echt objectief zijn. En die gaat dus vervolgens kijken of jij enerzijds aan de eisen van de norm voldoet en anderzijds of jij aan je eigen beleid voldoet. Voldoe je nou nog niet helemaal aan je eigen beleid of aan de ISO-norm, dan kan het dus zijn dat zo'n interne auditor daar een verbeterpunt, een afwijking of een grote afwijking van maakt. Nou, die ga je vervolgens behandelen en dan komt, als het goed is, een paar weken tot een paar maanden later komt de externe auditor langs om te kijken of jouw managementsysteem voldoet aan de eisen van ISO 27001 en of jouw managementsysteem het verdient om het predicaat te krijgen ISO 27001 gecertificeerd. Zo'n certificaat is over het algemeen 3 jaar geldig, wat niet inhoudt dat jij 3 jaar niets hoeft te doen. Want ieder jaar komt de interne audit weer terug, maar ook de externe audit komt weer terug, waarbij dan in de externe audit sowieso gekeken wordt naar een subset van eisen en de interne audit is even afhankelijk van jouw eigen interne auditplanning. Wil je nou nog meer weten over ISO 27001? Lees dan ook onze blogs, bekijk onze andere video's of kijk eens op onze website.